Ja, zo ziet het er vaak uit, hè, die olijfboom. Na de winter. Zeker als we een beetje vorst hebben gehad. Bovenin misschien nog wat groen. Hier helemaal kaal. Soms ook bovenin. Alles weg, dat het helemaal een stuk is gevroren. Onder de bast, als je gaat schrapen, dan zie je nog wel dat die groen is. Dus er zit gewoon nog leven in de olijf. Alleen je ziet er niks meer van terug, ondanks dat het een wintergroene boom is. Sowieso is hij aardig uit de kluiten gewassen intussen. En als ik dit niet snoei nu, dan gaat het bovenin groen worden. Ja, prachtig natuurlijk, voor een hele grote boom. Alleen onderin 100% kaal. Want wat nu kaal is hier, dat wordt echt niet meer groen. Nog een reden waarom ik hem even ga snoeien, is dat vanuit huis gezien, dat gat naar de buren toe, dat daar de olijf een beetje als buffer is. Hè? Een beetje klein beetje zicht onderbreken, een beetje privacy creëren. En als ik hem maar laat groeien, is hij onderin kaal, kijk je er dwars doorheen. Dus dat is nog een reden. Jouw olijfboom in de tuin, ja, kan je dus ook rustig een beetje terugknippen. Dat doe je altijd in de maanden maart, april, voordat hij opnieuw gaat uitlopen. Als ik klaar ben met snoeien, ja, sorry, maar dat ziet er bijna niet uit. Want het is een soort knotwillig met stokken. En toch, op dat kale hout, daar gaat hij nieuwe knoppen maken en opnieuw uitlopen. Uitlopen, daar moet je een beetje lef voor hebben, maar ik zeg gewoon doen. Waar let je op, Jur? Nou, ik let eigenlijk meer op de hoogte, met name. En ik laat een paar van die korte zijtwijgjes zitten, want ervaring leert dat op die dunnere twijgen die net even iets eerder gaat uitlopen op dik hout. Hij doet het wel op dik hout, maar dit gaat net iets sneller komen. Dus uiteindelijk krijg je een paar hoofdtakken met korte zijtwijgjes en daarop komt weer nieuwe takken. Kijk, je ziet dat er ook allemaal van die hele dunne twijgjes in zitten. Kijk, nou, als je goed naar kijkt, heeft het echt een hele duidelijke bruin verkleuring. Dit is doodhout, knip lekker allemaal weg. Knapt die van op. En dan maakt wel weer nieuw, hè. Ja, het doet altijd even pijn, ik weet het. Maar je moet toch echt even voor het beste resultaat hem stevig aanpakken. Zo, kom erop, jongen.